Thank you.
Thank you.
Ik moet er niet aan.
Leggen ze zelf de hals in de strop en dan gaan ze op de loer liggen. Ja, de drol die vond hem. En hij holde hem rut natuurlijk. Wie zou dat niet doen? Hij sprong op zijn lap. Twee rotsende armen. De sukkel, hè. Nou kan hij 3 maanden zakjes gewoon plakken. Op kasteeltje.
Wat kijk ik eens, blauw. Want er mag gebeuren wat wil. Maar dat wordt de mijne hier. Oh, ik wil zeker vrezen. Het is gedwongen is geworden, zeg. Oh. Hij zit vast in, verdomme. Hij zou zo rot zijn nagelste kop nog aftrekken. Maar zie de zon. Het is de schoenen, zeg. Oh, zie de zon. Die weegt zeker een kilo of 4, 5. Die zou de dokter wel willen tegen die jaar, denk ik. Oh, de enkel. Het loopt toch weer zuurtjes binnen. Ja. En dat ligt hier zo met. Dat is gemakkelijk, ja. Zo'n haasver. In de strop van de haven. En je kunt er de strop nog bij krijgen, dat ook nog. Ja. Strammen. Krijgen. Krijgen. Pinken af, Keesplan. Dat is de mijne. Mijn strop en mijn naas. Horzel, hebben is hebben. Ja, en krijgen is de kunst, wilde zeggen. Maar dat pakt bij mij niet, jongen. Ah. In. Kom toch maar halen, doe een naas als je durft, hier. Maar pas op voor de valoren, hè. Die kunnen er gebeuren, jongen. Schrokker, dief. Stelen doe ik niet, manneke. Ik veil hem al hier, maar... Ja. Ze verdoemde schrokker tegen daar staat. Alles moet hij hebben. Jij zal lelijk een onderkraper. Die haalt hij hier. Of waar? Ziet hem daar staan, dat kwaad horseltje. Hier, komt hem maar halen. Daar kan de spijt van krijgen, Keesplan. Hoorde dat? Dat trekt de kost uit de mond van een arme mees. Jij zal lelijk een natte prijter. Mijn haal, zeg ik nog eens. De gendarmen zullen het weten, ja. Die rotgendarmen. Ah. Dat moest eens durven, zei Horzel. Dat moest eens durven. Denk dat? Ja. Ik pak mijn mees en ik snij mijn kop eraf, heb je verstaan? Kom. Begin er maar aan. En als je nog meer wilt horen, hè? Wie heeft er toen bij een boswachter door de raad geschoten? Ah. Ja. Ah. Maar Horzel, ja? Luister eens. Ja? Wie heeft er toen bij een boswachter zijn hond vergeven? Ja. Niet, jongen. Zeg, hé. Hey. En toen met je liefbakje erachter. Ah. Ja. Ho, en ga je met je reep op? Ja. De bakkie godden. Bij een drol. Dan zullen we goed zitten. Dan zullen we van mijn stoppen en van mijn handen afblijven. Oh. Ik in de bakkie horsel? Ja. Goed. Maar dan kom ik eerst naar een begrafenis kijken. En dan pak ik zo even een stoot naar mijn kop. Ja. Het uur is er aan. Denk erna. Alweer nog? Hé, hey. Wat kom jij hier doen, verdomme? Maar goeie vrienden toch. Wat zei die Horzel? Vrienden, word nu toch eens kalm. Zeg, Plaam, ken jij die vent? Ik heb hem nooit gezien. Oh. Volgens mij, Horzel, is het een boheem. Zeg eens, al nu is al pijn gekomen. Moet je niet meer stroepen zaken, hè? Er zijn er nog iets gedaan hebben en, Maar goeie vriend, dat is absoluut mijn bedoeling niet. Nee. Ik wou alleen maar vragen dat je een beetje minder lawaai zal maken. Dat je kalmer wordt. En anders moet ergens anders naar ruzie gaan. Daar binnen. In die urban. Wat hé? Toch geen gendarme zeker?
Wel, nee. Maar... weten jullie dat niet? Wat er gebeurt? Weten jullie niet wat dag dat het vandaag is? Wat is het vandaag dan? Allee, wat kan er hier naar gebeuren? Wat zou er na toch kunnen zijn? Zeg, hoor. Ja? Ik geloof toch dat die ze alle vijf niet eens zijn. Hé, alle vijf komen me niet op rekenen, hoor. Hoort je van niks? Zeg, Horsel. Daarboven is het, jong. Ze spelen daar, joh. Hoort het is? Het is precies of het begint te waaien. Blam, ik smeren, joh. Jullie Horsel, hoort het is? Ik denk dat het verzameld is, joh. Nee, hè? Nee, Bok? Nee. Ik denk dat einde zijn, hè, joh. Vrienden, nu gebeurt het grote wonder. Een wonder? Waarom? Jezus, Pamarant, het spot hier! Veilig zitten met het patroon van de stroomers! Het spot hier! Knielen, vrienden. Bidden. En stil zijn. Bidden? Onze, Pieter Pomeo, de lichtjes! Daar, joh. Daar. Achterstalletje. Ik denk dat we behekst worden, joh. Wat is er dan toch? Dat ik het niet weet, Klamke. En ik wil op alles door behekst zijn, zeg. Ik doe je op, maar wel. Ik brief op. Vandaag. Ja. Ja, dat is het, vrienden. Kerstmis. Jezus die op de wereld komt voor iedereen. Ook voor jullie. Maar dan moet je van goede wil zijn. Ik zou toch maar een keer de biechten gaan uitknullen. Ik denk dat je dat allebei heel goed kunt gebruiken. De biechten gaan?
dicht te gaan? Dat durf ik niet, hoor. Dat is al zo lang geleden, hè. Dat durf ik niet. Bij mij ook, zeg. Dat durf ik ook niet, zeg. Kijk goed een jaar of 5, 6 geleden zijn. Dat ben je ook. Bram. Bram. Daar, joh. De boswachter. Waar? Daar, bij dat volk daar. En de Gerde. En de baron. Heel dorp was er. Kees Plaat, waar dan zo? Heb je dat niet gezien? En gehoord die muziek? En die... Plaat, ik krijg er kriebels van, joh. Het kindje is ons geboren, mijn beste vrienden. Ons geboren? Spaar ons hier! Zeg eens, meneer. Zeg maar, Sint-Jozef. Wat, hè? Zeg jij dat? Sacre Juno, toe, zeg. Maar weet toch dat het een bohemer was, joh? Zeg eens, meneer Sint-Jozef, mogen wij dat binnen ook eens gaan kijken? Ja. Wij hebben nog niks gezien, hè? Het kindje slaapt nu. Ja. En Maria is moe. Maar waarom zingt de gelukkig ook niet? Gelijk al die andere mensen daar straks. Laat de boswachter zingen. En gelijk de geide daar zeker. Nee, dat doe ik niet op. Voor onze lieve neer is iedereen gelijk. Ja. En nu doe ik niet meer open, dan moet morgen maar een keer terug. Stom maar aan te kijken. Ja, het is goeie, joh. Het is goeie, ja. Kijk, bij het. Oh. Dat wordt wel wat. Hè. 6 minuten in. Het begint hier weer wat. Oh, goeie, hè. Stom hier te kijken, zeg. Bram? Ja, Bram? Hier, joh. Ik kan het zien. Oh, Josius. Nooit gezien, zoiets. Oh. Dat is zalig, Bram. Je zult de rand van kapot gaan, joh. Ja. Zeg. En zie het eens naar ons kijken. Hé. Tij, manneke. Tij, kindeke. Oh, goed, man. Bram? Klaagde mij, joh. Zie je het gezien? Nee, nee, het klaagde mij, jong! Zie eens! Allee. Ziet het dan maar staan, het zijn eigenlijk toch maar zoeklijfs, hè? Dat is bij mij een god om een ander lijf, jongen. Ja, zeker. Zeg het. Als ze nou maar eens iets konden geven, hè? Niet? Oh, maar wij. Stomme naam. Horsel! Ja. Ik weet het. Ja. Weet je wij? Ja. Hier, ze krijgen mij aan een as. Hou een as! Mijn as! Nu je het aan mij hebt, doe me! Niks van! Ze krijgen hem van mij! Niks van mij, ze koerskemel! Wat denk je nou? Van ons! Nee, niks van niks! Voor een leven! Ik heb het van mijn leven. Dat was hij! Daar staan ze nu weer om ruzie te maken. Oh, en dan mijn kerstmis. Je moest wel eens gaan. Ja. Maak maar gauw dat je naar huis bent. Meneer Sint-Jozef, dat kindje. Zo'n schoon manneke. Meneer Sint-Jozef, zo schoon, hè? Ik, hè? Ik heb er 9 thuis. Maar, kinder, niet in het eerste schoon is, hè? Niet? Zeg, meneer Sint-Jozef, 3 keren heb ik al in mijn bak gezeten. Ja, en dan die ruit nog met een boswachter. Ja, dat doe ik. En dan lag dat manneke nog de man. Nee, hè? Naar mij heeft hij gelagen. Dan ziet hij hier naast op. De zoelen naar mijn zoekleer. Wij, hè? Wij hebben daar toch in de nagel om ons gaan praten. Jongens, toch. Ja, je weet toch dat je tegen een helge op praat zo nu. Het kindje lacht toch tegen iedereen? Ja. Ziet alle mensen even gaan, hè? Boswachter.
Baron, stroper, arm of rijk, dat maakt voor Jezus geen verschil. Dat is goed. Dat is juist. Zo zou het hier ook moeten zijn. Geen volkswagens, geen rotje dames. Juist. En de hazen, voor allemaal. Ter oorzaal, ik heb dat goed, dat is je toch? Verdomme. Maar we beginnen nu weer opnieuw reuzen te maken. Nee, toch, hij hier weer. Awolse Horsel, ja. Ik meen het na toch, jongen. Ja. Zijn zoon zoekleis is ja. Ze krijgen geen haaststof van mij. Nee, ja, maar mee! Allee, vooruit, van ons alle tweeën dan! Doe van ons met tweeën, Sint-Joos. Ja. Van ons alle tweeën. Van Keesplan en van de Horsel. Als lijven goede vrienden geweest, ja, en moet de vuilpotten gepakt zouden. Ja, ja, ja. Dat je bedankt zijn, mijn goede vrienden. Dat is geil gedaan, dat is niks. Hij is er toch content van, hè? Hey. Ziet hem worden slagen. Ja, ja. Ah wel, nu mogen we toch ook eens komen kijken. Maar zo goed, hè. Maar stil zijn. Ja, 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 ja. Kom dan maar binnen. Ja, ja. Goed, hè. Ik heb die klokken klakken. Die haren moet ik zeggen, jongen. Tot dat je om een kapelletje komt. Allee,
kapelletje van Moestrijk, zou ik zeggen, hè. En dorkelde linksaan. Op zo'n een klein paaike, een smal paaike, zo'n alleen smokkelpaaike, zou ik zeggen, hè. En dan sloeg het dan linksaan, maar daar moet je goed oppassen, hè. Want door neffen, daar loopt een moeras. En ik ken dat daar, hè. Zie dat je daar niet vrolijk hè. Goed oppassen dat je niet verdrinkt, hè. En dat paaike, dat volgde dan tot eind. En dan kom je op een piet. En daar ging je op, helemaal links. En dan kom je in een groot bos. En in dat groot bos, daar woont de sep. In zo'n hut zo. En de sep, dat is een heel nauwijs, hè. Maar daar moet je niks van aantrekken, zegt de kikker gestuurde Keesplaat. En de sep, die heeft per te kijken. En die gaat elke dag de mast in. Geen dat in Gozalf, hè. Daar zit de gooivaart. En ik zal maken dat ik hier blijf. Ik stuur ze recht de moerassen in die bandieten. Verzapen zullen ze. Dat je bedankt zijn, Rijn. En dat God je mogen bewaren. Dat is gerig gedaan, zijn ze. Allee, verraad ze. Jongen, jongen toe!
Fruitsap met een kleintje pakje. Ja, dat is het. Ken de bal. Lang zal het leven, lang zal het leven.